Want dit gaat niet werken. Oké. Goedemorgen allemaal, leuk dat jullie kijken naar een nieuwe vlog. Het is vandaag maandag, het is nu 11 uur, ik ben al een uur wakker. Ik heb nog niet ontbeten, dat ga ik zo doen. Ik heb de vlog gekeken van Marsha, van de roadtrip. En voor de rest, wat ik vandaag allemaal ga doen, dat weet ik nog niet. Maar jullie gaan sowieso vandaag weer gezellig een dagje met me mee op stap. Dus, en ik moet ook nog mijn koffer inpakken, want morgen ga ik voor 4 dagen naar Ien toe. Dus ik kom pas vrijdag terug. Ik weet nog niet wat ik allemaal mee moet nemen, maar ik neem sowieso wel mijn rugzak mee en mijn 3 grafische tas. En daar prop ik gewoon alles in. Dus het moet goed komen. Ik ga nu lekker naar beneden knuffelen met hondjes en ontbijten. En dan spreek ik jullie later. Living the life! Oh my god, check die chocolade hier op die hondjes. Oh my fucking god. Delicious. Oh my god. Porquerito. Mayo. Café. Wat? Lekker hoor. Inmiddels ben ik weer thuis. Het was super gezellig eventjes. Ik heb lekker met mama en mijn zus geluncht. En ik heb weer wat gekocht bij Ethos. Ik had nog wat dingetjes nodig. Voor vakantie. En ja, ik heb dus bij de Ethos waren nu in de aanbieding 1 plus 1 gratis op alle Nivea. En ik heb zeg maar nu deze van eigen huismerk van Kruidvat. De Man Invisible Antiperspirant. En dan voor zwart-wit kleding. Want ik draag veel zwart-wit kleding. En nu heb ik deze van Nivea Man. Heb ik er 2 van. En dit is de Invisible voor Black and White Original. En dat helpt tegen witte strepen en tegen gele vlekken. Dus daar heb ik er nu 2 van. Dus ik heb in totaal even een voorraadje aan deo. Ik maak deze op. En dan neem ik deze 2 gewoon mee op vakantie. Dus dat. Het is nu inmiddels... Kijk hoe laat het nu is. Het is nu bijna 3:30. En het zonnetje schijnt buiten best wel lekker. Ik ga even hier neerzetten, want ik heb er helemaal geen zin meer in. Om dat in mijn handen vast te houden. Oké. Ik ga zo meteen alvast beginnen met mijn tas inpakken voor morgen natuurlijk. Want morgen ga ik weg. Trouwens, hoe cool is dit? De telefoontje is van Snuis. Meest bij mijn trui. Ik ben wel een beetje weer into de legerprint. Trouwens, waar deze trui van is van H&M. Echt, is ook al 1 jaar geleden of 2 jaar geleden gekocht. Broek van de Bershka, schoenenfans. En ja, ik weet echt niet wat ik moet zeggen. Ik ga zo meteen beginnen met kijken of ik mee ga nemen morgen naar Ien. Ik blijf daar in totaal even kijken. Ik ga dat rekenen. Morgen ga ik erheen, dan blijf ik er slapen. Dan is het woensdag. Ik blijf in totaal 3 nachten bij één. Dus ik moet voor 4 dagen kleding hebben. Want ik heb morgen, trek heb ik al aan. Dinsdag, of woensdag, donderdag en vrijdag outfit. En vrijdag ga ik in de middag terug. En dan heb ik een verjaardag. In de Van Pepper. Dus dat wordt leuk. Super zin in. Het is trouwens nu voor jullie informatie 31 juli. En als jullie deze vlog zien is het alweer augustus. Dus. Ik ga denk ik echt, ik doe te vaak dutjes op een dag. Ik werk nu weer gewoon moe. Ik heb zin om weer gewoon in mijn bed te liggen. Om een dutje te doen. Maar dat ga ik niet doen. Ik ga lekker video's kijken. Wel in bed liggen. Mijn video's kijken. Ik ben al serieus weer bijna 3 minuten aan het lullen. Of 3:30 aan het lullen. Dus ik ga even de vlog ophangen en dan spreek ik jullie. Oké, inmiddels is het 5:30. Ik heb lekker gedoucht. Mijn haar is lekker weer gewassen. En na douchen laat je haar altijd lekker naar de shampoo of conditioner die je hebt gebruikt.
Ik heb iets met kokos gebruikt, dus heel mijn haar ruikt lekker naar kokos. Het is nu inmiddels 5:50, sorry. Ik ga lekker in bed liggen, de vlog kijken van Laura. En daarna die van iets van Concentrate ga ik even kijken. Ik ga eerst even naar beneden om wat te drinken te pakken. En lekker beneden te gaan chillen, denk ik. Ik denk dat ik beneden trouwens ga chillen nu. Ik heb te lang in bed gelegen. Daarom werd ik een beetje zo van, ik ga nu douchen, want dan voel ik me toch wat frisser of zo, om een of andere reden. Ja, ik ga jullie weer even neerzetten, guys, want dit gaat niet werken. Oké. Ik hoop dat jullie deze vlogs een beetje leuk vonden. Ik weet het niet. Trouwens, ik heb... wacht even, 1 minuut. Oké. I am back. Oké, I am back. Toen ik in Londen was, heb ik een kookboek gekocht. En jullie gaan zeggen, Jim, wat moet jij in godsnaam met een kookboek? Je kookt niet eens. Je hebt niet eens een keuken. Ja, je hebt wel een keuken, maar je woont niet alleen. Maar toen ik dit boek zag, wat ik jullie nu ga laten zien zometeen, wilde ik hem al best wel graag hebben. Het is namelijk dit boek. Charlotte Crosby, Live Fast, Lose Weight. En dat is zeg maar een soort van afval. Wow, wat is deze reflectie hier? Is een soort van afvalboek. En niet die in de prullenbak gooit of zo, maar gewoon echt om het dieet te volgen. Maar deze heeft me dus in totaal £15 gekost toen ik in Londen was. Alleen, ik heb er nog nooit uitgekeken. Letterlijk nog nooit. Ja, er staan wel echt lekkere recepten in. Bijvoorbeeld die achter, echt van die, ook van die leuke, ja, ik vind de foto's uit het boek vind ik echt mooi. Cocktails, ze hebben echt toetjes, ze hebben van alles. Maar ik ga hem denk ik wegdoen. Dus ik weet nog niet op welke manier. Of hem op United gaan zetten of op whatsoever. Maar ja, laat maar even weten. Dit boek. Ik ga hem niet als een giveaway doen. Maar heb je nou interesse, laat dan even een comment achter. En dan kan je misschien overnemen van me. Dus, yes. Ja, ik ga lekker naar beneden. En dan spreek ik jullie zo weer. Oké, inmiddels is het 11:15. Ik lig in bed, zoals je kan zien. Ik ga lekker slapen. Ik bedank jullie voor het kijken naar deze ontiegelijk korte vlog, denk ik. Ja, korte vlog. Bedankt voor het kijken. Doe die duimpjes omhoog. Vergeet niet te abonneren hieronder de vlog. En vergeet me zeker niet te volgen op social media, Twitter, Instagram en Snapchat. Dat ze allemaal in de beschrijving staan. Dus, dan zie ik jullie in de volgende vlog. Tot de volgende vlog. Doei.